Yo mensen, dit is Ons Gaming en het is weer tijd voor de Pitstop Challenge. We gaan naar de Azerbeidzjan, ronde 8 natuurlijk. En het is weer een straatcircuit, dus ik ben echt benieuwd of het weer iets gaat worden. De laatste keer natuurlijk in Monaco was het echt geen succes. De afgelopen wedstrijd in Canada natuurlijk wel, waar we gewoon de overwinning wisten te pakken tijdens de Pitstop Challenge. De allereerste keer dat we überhaupt het podium pakten en ook dus meteen gewoon een overwinning. En daardoor staan we nu dus op de 7e plek in het kampioenschap. Dus dat is wel lekker. Ran natuurlijk keihard op die like-knop. Op de vorige Pitstop Challenge video had ik ineens 300 likes of zo. Ik snap echt niet hoe dat kan, want normaal gesproken zijn het er 100. Maar ik zou zeggen, laten we vooral zo doorgaan. Vergeet ook natuurlijk absoluut niet te abonneren. Want daar ben ik ook altijd erg blij mee als dat zeg maar gebeurt. Nou ja, we gaan kijken wat het gaat worden hier in Azerbeidzjan. Ronde 8 van de Pitstop Challenge. Nou, het is natuurlijk altijd compleet random op welke plek ik word neergezet. De computer bepaalt natuurlijk de startopstelling. Vettel heeft zo te zien pole position, dan Hamilton. Laat mij nog eens een keertje op de derde plek staan ofzo, kom op. Wie is de derde? Het is Bottas. Raikkonen, oké. Okay. Waar staan wij dan? Ah, op de vijfde plek. Dat is lekker. Ricciardo 7e, Massa 6e, oké. Okay. Nou, de rest zien jullie vanzelf wel. We beginnen dus vanaf de 5e plek. Ik ben benieuwd wat het gaat worden hier, hoor, want Baku is natuurlijk een echt pure straatcircuit. Weinig ruimte en weinig inhaalmogelijkheden, tenminste in het bochtige gedeelte van het circuit. Op de lange rechte stukken hebben we natuurlijk wel veel kans. Nou, we starten dus vanaf plekje 5. De start is al belangrijk, want als je hier meteen je voorvleugel eraf jast, dan is het eigenlijk meteen gedaan met de Pitstop Challenge. We moeten zorgen dat we onze voorvleugel in ieder geval houden en dat we dus geen schade rijden. Dit was wel een beetje gewaagd, maar het komt goed uit. We liggen dus meteen op de tweede plek en dan moeten we kijken of we zo snel mogelijk onze vriend uit Duitsland Vettel voorbij kunnen komen. Nou, dat gaat wel lekker. Hoppakee, die Ferrari is niet vooruit te branden op het rechtstuk. Nou, daar zijn we in ieder geval al voorbij. We liggen nu dus alweer eerste. En dat hadden we in Canada ook. Hè. In Canada waren we ook heel snel meteen eerste. En dat was achteraf natuurlijk wel, was wel erg chill. Want daardoor konden we uiteindelijk dus die race, de Pitstop Challenge, winnen. Dus dat is mooi. Het begint in ieder geval weer goed. Ja. Wat ik trouwens ook wel eens als reacties zie op de Pitstop Challenge video's. Is dat mensen zeggen van, ja, je rijdt tegen mensen aan en dit en dat en zus en zo, een week het allemaal. Jongens, het is de Pitstop Challenge. Hè. Het is gewoon. De Pitstop Challenge is zeg maar niet zo heel serieus. Het is niet zoals de career video's. De Pitstop Challenge is gewoon heel simpel. We moeten gewoon zo hoog mogelijk eindigen. Hoe we dat doen, of we nou buiten de baan rijden, binnen de baan, op de baan, achter de baan, dat maakt allemaal helemaal niet uit. We moeten gewoon zorgen dat we zo hoog mogelijk eindigen. En ja, als we dan een keer een penalty krijgen omdat we iemand illegaal inhalen of whatever, dan is het dan maar zo. Dan krijgen we gewoon die penalty wel. Maar voor de rest is het gewoon, ja, gewoon zorgen dat we zo hoog mogelijk eindigen. Nou, volgens mij gaat het op zich best wel lekker. Ik zat even te kijken, het leek of de auto's wat stil stonden daar op het ene stuk. Maar ik zat te kijken op, op het circuitstukje, zeg maar, op de map. Maar iedereen rijdt volgens mij nog steeds. Maar we hebben echt al een enorm gat geslagen de eerste ronde. Even kijken hoe we met onze brandstof zetten. Ja, ik denk dat we de laatste twee rondjes met een hogere brandstofverbruik kunnen gaan rijden. Want volgens mij is dat op dit circuit namelijk best wel hoog. En we moeten natuurlijk niet hebben, net zoals geloof ik toen in China, dat we uiteindelijk zonder brandstof kwamen te staan. We moeten ook die auto niet in de muur hangen. Dat ging hier bijna mis. Nou, we gaan lekker. We gaan goed. Ik ben trouwens ook van plan om wat meer Formule 1 video's te gaan maken. Dan moet ik wel zeggen dat de carrière video's, daar gaat wel heel veel tijd in zitten. Ik ben daar serieus per video ongeveer zo'n 2,5, soms misschien wel 3 uur mee bezig. Dus dat, ja, daar gaat nogal wat tijd in zitten. Dus ik wil eigenlijk ook nog een keer iets anders erbij gaan doen. Wel met Formule 1. Ik zal binnenkort zal ik ook een top 10 video gaan maken, zeg maar, met de mooiste auto's. Tenminste, mijn persoonlijke mening over de mooiste auto's dan. Maar ik zat ook te denken om misschien wat online races te gaan uploaden. Want ik rijd nog wel eens online in dit spel. En er gebeuren altijd echt dingen dat ik denk van, holy shit, hoe kan dat? Er rijden echt mensen soms gewoon op plekken tegen de muur aan. Dat ik denk van, ja, daar zit niet eens een bocht, zeg maar. Dus dat soort shit. Dus ik wil eigenlijk wel iets meer online gaan uploaden. Of Formule 1 gaan uploaden. Maar ja, ik ben nog een beetje aan het twijfelen. En te kijken wat ik nou precies daarmee ga doen.
Want er zijn heel veel YouTubers natuurlijk die ook formulieren uploaden en heel veel doen allemaal hetzelfde. Ik wil eigenlijk iets anders doen, maar ja, ik ben nog een beetje zoekende wat ik nou precies daarmee moet doen. Dus mochten jullie suggesties hebben, ideeën hebben, laat me dat dan natuurlijk gewoon lekker weten. Ik denk trouwens dat het tijd is voor onze eerste pitstop. Dat gaan we in één keer eens even doen. We hebben een behoorlijke voorsprong opgebouwd. Oh, trouwens, die pitstop zit hier, hè. Moeten we oppassen dat we niet hier keihard in de muur rammen. Nou, we gaan in ieder geval de eerste pitstop rijden. En dan gaan we denk ik hierna meteen weer de pitstop in. En ze zijn er nog steeds niet, hè. Hier komen ze nou pas op het rechte stuk. We vallen wel wat terug, maar het valt echt wel reuze mee. We kunnen denk ik serieus weer flink wat punten gaan scoren deze wedstrijd. Eens even kijken, hoe ver vallen we terug? Plek 5, plek 6. Nou, het wordt plekje 5. Dat ziet er goed uit. Het zou toch wat zijn als we gewoon weer op het podium komen, hè? Na Monaco, of naar Canada. Nu dus gewoon meteen weer, dat zou wel lekker zijn. Nou, hup, DRS'je. Aan de kant, Ricciardo. Ja, dat gaat goed. Nou, we liggen alweer vierde dus. Wie liggen er in godsnaam vooraan dan? Want Bottas rijdt volgens mij daarachter weer. De beide Ferraris natuurlijk dan. Ja, de beide Ferraris zullen wel 1 en 2 liggen dan, of niet? Ja. Oh, oh, oh. Ga je heen, Hamilton? Ah, jezus hé. Nou ben ik een stukje van mijn voorvleugel kwijt. Dat is natuurlijk niet zo handig. En dat merk ik meteen in de bochten. Dat is wel een beetje kak. Maar we gaan die voorvleugel gaan we niet vervangen. Want dat kost gewoon veel te veel tijd. Dan sta je namelijk gewoon 5 seconden langer stil dan dat je wanneer je het niet doet. Nadeel is wel dat we nou dus in sommige bochten downforce zullen missen. Nou ja, dat is wel een beetje jammer. Ik dacht dat die Hamilton gewoon naar rechts ging. Dus daarom koos ik voor de linkerkant, zeg maar. En, jongen, nee, nu ben ik natuurlijk helemaal mijn voorvleugel kwijt. Illegaal overtake, godsamme zeg. Nou, haal maar in dan. Hup. Nou, hij was er niet eens voorbij, maar... Ja, nu zijn we heel de voorvleugel kwijt. Klote zooi. Nou moeten we dus wel die voorvleugel gaan vervangen. Dan moet ik dat ook eventjes weer aanzetten, want anders doen ze dus serieus gewoon helemaal niks. Ah, dit is wel balen, he, want we waren echt lekker bezig. Bijna de muren hier. Ja, dit gaat ons veel tijd kosten, veel plekken. Hey, hebben we een lekker band of zo? Hebben we een lekker band? What the fuck is dit nou? Oh, dit gaat helemaal mis. Ja, nou... Ja, we gaan hem gewoon rewinden. We gaan gewoon de flashback gebruiken, want... Hoe kan het nou? Ik had ineens helemaal geen snelheid meer op het rechte stuk. Nou, we gaan hem gewoon vanaf hier rewinden. Het is goed, jongens. Sorry dat ik de rewind gebruik, maar... Het zal wel. We gaan gewoon naar binnen. We moeten dus wel onze voorvleugel gaan... op gaan zetten, want repareren kan niet. Want het wordt gewoon een compleet nieuwe voorvleugeltje. En dat doen ze meestal sowieso niet, de voorvleugel repareren, maar... Dit gaat ons veel tijd kosten. We vallen... Ja, we gaan gewoon helemaal terugvallen aan de laatste plek. Ah, jezus hé. Dat is wel jammer. Eerst al tegen Hamilton aan. En daarna tegen Raikkonen. En toen ook nog die plek teruggeven. Ja, dat schiet allemaal gewoon niet op. En het nadeel is laatste plek. Nou ja, we gaan gewoon op full power. We gaan gewoon op de ridge mode aanzetten. En we gaan gewoon de laatste anderhalve, nou, twee rondes gewoon knallen. We liggen helemaal laatst. Dus ja, ik... Ik ben benieuwd of we überhaupt nog weer de punten gaan pakken. Het leek allemaal zo goed te gaan, jongens. Het leek allemaal zo goed te gaan. Er was niks aan de hand. We hadden gewoon weer eerst kunnen liggen als we die tweede pitstop hadden gemaakt. En dan hadden we waarschijnlijk misschien tot plekje 10 of zo teruggevallen. En hadden we dan nog heel veel tijd gehad om ja, de auto's in te halen. Nu liggen we helemaal laatste. Het is wel weer een beetje jammer dit. Van Toornen rijdt hij trouwens helemaal treurloos achteraan. Nou, aan de kant, aan de kant, aan de kant, aan de kant. Nee, wat doet hij nou? Weer, hè? Wat is dat nou? Heeft hij ook schade of zo? Nee, die heeft geen schade. Maar die gaat ineens gaat hij dan de andere kant op. Ja, dat kost allemaal veel tijd zo. Nou ja, heel veel risico nemen op deze baan is ook niet echt slim. Want één foutje en je zit meteen in de muur te kijken. Ah, ik baal er wel een beetje van dat ik daar tegen Hamilton aan reed. En ik baal er nog meer van dat ik uiteindelijk heel mijn voorvleugel kwijtraakte tegen Raikkonen. Kunnen we hier het inhalen? Ja, dat kan wel natuurlijk, maar dan moeten we... Oh, het gaat allemaal weer net goed. Hier, wat doen ze nou toch allemaal? Wat is het? Het zijn toch geen blauwe vlaggen? Het lijkt wel of ze ineens allemaal aan de kant gaan om te blauwe vlaggen zijn of zo, maar dat is natuurlijk niet zo. Nou, Eriksen, ook aan de kant. Waar ben je? Waar ben je? Waar ben je?
Ah, hier is die. Nou, oké. Okay. Nou, we liggen 16e. We hebben nog één rondje de tijd om dus heel wat auto's in te halen. Nou, zit dat groepje wat voor ons rijdt wel allemaal vrij dicht bij elkaar. Dus misschien dat we nog wel een puntje kunnen pakken. Maar dan moeten we wel nog even flink gaan gassen. Laatste rondje gaat nu in. Deze bocht moet je ook altijd goed nemen, want anders lig je dus daar, zeg maar hier. Zo in de muur te kijken. We hebben natuurlijk geen DRS, natuurlijk niet. We zitten nog veel te ver achter Magnus in dit geval. Eens even kijken, we zijn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 auto's die daar heel dicht bij elkaar zitten. Heel misschien dat we nog een puntje kunnen pakken als we dadelijk het rechte stuk opkomen. We moeten eerst nog zorgen dat we hier zo meteen fatsoenlijk doorheen komen. Nou, opletten, even kijken, want hier ging ik net ook mis met Hamilton. Die zijn we hier makkelijk voorbij. Nou, Kvyat aan deze kant ook. Ja, daar rijdt Stroll. Stroll moeten we hebben, want dat is één punt waard. Oppassen, want die auto's gaan dus echt van links naar rechts iedere keer. Dan zitten we achter Sainz. Dan zit ik eigenlijk aan de buitenkant, dat wil ik niet hebben. Ik moet hier aan de binnenkant zitten. Dit gaat goed. Ik ram Sainz gewoon de muur in. Sorry Sainz. Sorry, maar ja, het kan niet anders. Nou, dan zitten we achter Stroll. En het strolletje die gaan we denk ik al inhalen hier. En dan hebben we toch nog weer één punt. Ja, lekker dan. En zouden we dan ook nog... Even kijken, wie is Hulkenberg in dit geval, hè? Misschien dat we Hulkenberg ook nog kunnen pakken aan het einde van het rechte stuk. Dan hebben we in ieder geval twee punten. Maar er had wel meer ingezeten deze pitstop challenge. Dat is een ding wat zeker is. Nou, eens kijken. Ja, hier ga ik het risico niet nemen om me in te halen, want dan liggen we daar met z'n tweeën in de muur. Alleen, het nadeel is dat ik nu snelheid tekort kom. Gaan we het toch halen? Waar is DRS? DRS, DRS, kom snel. Nee, die gaan we niet pakken. Hulkenberg die rijdt veel te snel op het rechte stuk. We pakken gewoon één puntje, maar er had echt veel meer ingezeten als ik die voorvleugel niet aan gort had gereden op Raikkonen. Hij is een beetje jammer. Eén punt, dat is weer een vrij teleurstellende pitstop challenge. Er had echt wel meer ingezeten. Nou ja, goed. Het is nu altijd feest, net zoals in Canada. Nou, eens even kijken wie er allemaal gewonnen heeft. Zo te zien, iemand van Ferrari. Het is Vettel, Raikkonen, Hamilton, Ricciardo. Nou ja, het zal allemaal wel. Wij, even kijken, ja, we staan, ja. Het is niet best natuurlijk. We hebben één punt gepakt. Massa, die loopt natuurlijk ook weer uit, geloof ik. Perez, die, ja, dat valt op zich nog wel mee. Daar hebben we nog wel een flinke voorsprong op. Maar we hadden hier echt wel meer punten kunnen pakken. Nou is het gat richting Ricciardo ook weer enorm groot geworden. En bij de constructeurs, ja, daar is het allemaal niet zo heel best. Beetje jammer dit, want we hadden echt wel echt meer uit kunnen en moeten halen. Maar goed, het is niet anders. Ja, helaas. Dit was in ieder geval weer de pitstop challenge. Ik ben een klein beetje teleurgesteld, maar goed. In ieder geval, bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie het een leuke video vonden. En we gaan ook gewoon lekker door met de pitstop challenge, want dat is allemaal dikke prima. In ieder geval, nogmaals, bedankt voor het kijken. Tot de volgende video en adios en houdoe.